het jaar loopt weer langzamerhand tegen het einde. Ja, dan is het toch wel te vragen aan de muziekkennis. Wat waren nou de hits en de opvallende dingen dit jaar? Ja, dat kan ik met vlag en wimpel zeggen, Thomas Bergen. Ik heb een album mogen doen met Thomas. We zijn een samenwerking aangegaan. En ik ben erachter gekomen dat... Thomas, we kennen hem natuurlijk allemaal. Blonde lokken, mooie jongen. Maar die gozer kan zo verschrikkelijk goed zingen. En we hebben een plaat gemaakt met allemaal wat stoerdere popliedjes. Hij wil van het imago af van de lieve jonge jongen. Hij is inmiddels 26, hij is vader, een volwassen jongen. Maar hij is fantastisch als zanger. En ja, we hebben een hele mooie plaat gemaakt. En ik was verrast. Toen hij ging zingen dacht ik, oh, te gek. Dus daar heb ik echt van genoten. Thomas is inmiddels een hele goede vriend geworden. We zijn samen ook naar Finland gereden. In de sneeuw hebben we gezeten. We hebben 7000 kilometer met elkaar in de auto gezeten. En het is een bloedgoed jong, lieve jongen. En echt een onstelbaar goede zanger. En goede entertainer. Hij heeft de whole package. Ik vind het mooi. En ja, die plaat die is 100% gelukt. Daar ben ik trots op. Als je met artiesten gaat werken... je begint natuurlijk vanuit het niets. Hè. Je gaat een plaat maken met elkaar en gaandeweg leer je elkaar kennen. En met de een heb je een klik en misschien met de ander wat minder. Maar ik heb met de artiesten waar ik de afgelopen jaren mee heb gewerkt... zo'n dermate klik gekregen en opgebouwd. Het is heel vreemd. Het is net een huwelijk. Weet je wel? Je bent met elkaar aan de gang. Je bent dag en nacht met elkaar bezig. Je hebt heel veel contact. En om een goede plaat te kunnen maken met iemand moet je ook snappen hoe die persoon denkt en wat hij voelt en wat hij meemaakt en waar hij mee bezig is. Het is zelfs zo dat ik nu weer een plaat ga maken met Danny Christian. En die belde mij een paar weken geleden op. En we hebben onderweg even een kink in de kabel gehad. Maar ja, dan kom je er toch achter dat ik heb 10 jaar met die man platen gemaakt. En we zijn weer terug bij elkaar en je elkaar dan toch weer vindt.